Wij hier nu het betere waar van Nederland, maar ik het koudere waar van Nederland. En je bij mij in Haas weer regelmatig de zinnen er even bij. En het wie op meer plakken zijn in de provincie. Maar om en bij de midden hier er toch grote temperatuurverschillen. Oordelgraad op de eiland en in het noordoosten. 3 graden hier bij mij in Haas. Nou ja, grote temperatuurverschillen. Begin op naar joen en vannacht. Het wordt een nacht mooi. Opklaringsbewolking en -1 en -3 graden, dus lichte frost. Kans op gladden plakken en de wind uit het oosten waai. En die is matig en vrij krachtig. Die maakt het van het gevoel natuurlijk volle kouder. En morgen wordt ik een koude dag, maar zo'n 2 graden. Morgen dag, meest bewolkt, misschien wel wat lichte sneeuw. Met name in het zuiden, zuidoosten, oosten van de provincie. Ja, en dan de wind, die maakt het van het gevoel nog kouder uit het eerste naar het eerste waai en die is matig en vrij krachtig. In de nacht naar Toorn zit dan -3, -4 graden en dat lijkt wat op te klaren, maar er is die kans op een sneeuwbuiken in het kust- en maatgebied. Dan op naar het Fruitsjoch. Toonsje, vreed en sneeuw, 3 dagen op een richtje met temperatuur, nu daar om en bij de 3 graden en het dus koud. In de nachten ligt de frost. Nou, in de nacht van Toonsje op Vreed, -4, -5 en het zo plak ik mijn 6 werken. En ik heb wat Toonsje een sneeuwbuiken steen, met name in het waardgebied. Vreed lijkt het een droege dag te worden, redelijk wat zinnen. Sneeuw met een sneeuwbuiken en in de nachten van Vreed op sneeuw. Sneeuw op sneeuw ligt de frost -2 graden gemiddeld. Ja, en dan blijft het koud en dan blijft het winters bij Matamon, maar weer even in het waarsje.